Blauwe diesel is een HVO, een hydro-treated vegetable oil, wat gemaakt wordt uit afval van landbouwgewassen en ander afval. Het is duidelijk geen biodiesel. Het is een hele stabiele brandstof die geen water opneemt en ook goed bruikbaar is als het vriest. Steeds vaker wordt het ook in aanbestedingen geëist. Het is tenslotte fossielvrij en CO2-neutraal. Dat wordt steeds belangrijker. Eigenlijk bijna altijd. Gebruik je blauwe diesel in een mix met gewone diesel, dan voldoet het aan de EN95 dieselnorm. Dat kun je zonder meer tanken. Gebruik je het puur, dus 100%, zonder gewone diesel, dan voldoet het aan een andere norm, de EN15949. Het belangrijkste verschil is dat blauwe diesel iets dun vloeibaarder is en een belangrijk hoger cetaangetal heeft, wat een betere verbranding met zich meebrengt.